Welkom bij RTV Scheldemond bij het programma Scheldemondig. Net als de vorige keer weer een gast die met passie kan vertellen over hoe het hier is, hoe het leven hier is, wat ze gedaan heeft, wat ze nog gaat doen, wanneer ze eens een keer stopt met iets te gaan doen. Ik heb het over een ze. Ik heb als gast vandaag Carien Bolijn. Carien, welkom. Dankjewel. Net als met de vorige gasten heb ik een beetje een standaardprocedure. Je krijgt een aantal stellingen van mij. Ja of nee of aanvullen. Dat is eigenlijk een bekend spelletje wat natuurlijk bij heel veel programma's wordt gespeeld. Alleen bij mij is, je mag op alles terugkomen. Dus als ja dat nee is moet al positief. Oh, fijn. Dan zeg je al op je gemak. Ja hoor. Ook voor de kijkers thuis, standaard is, ik heb een gast, maar de gast heeft bij mij op de afkondiging na het laatste woord. Maar zullen we maar beginnen met de stellingen? Ja hoor, doe maar. West-Zeeuws-Vlaanderen is een paradijs voor ouderen. Het is een paradijs voor iedereen. Het is een geweldig gebied om te wonen, te werken en te leven. En ook te recreëren. Het heeft mijn hart gestolen. Ik zou je nooit meer weg willen. Het is geweldig. Ja, dus het kon het einde van een mooie uitzending zijn dit. Ja. Waarom was dit nog niet het laatste woord? Ja, dat weet ik ook niet. Zo. Culinair of gewoon dagelijkse kost? Oh, van allebei een beetje. Dagelijkse kost vind ik heerlijk. En op zijn tijd is culinair, dat is ja, je moet jezelf af en toe een keer verwennen. Ja. Misschien met het volgende, mosselen, gekookt of gebakken? Geen van twee. Geen van twee? Nee. Ik heb een keer mosselen gegeten, 1 keer. Toen ben ik zo verschrikkelijk ziek geworden. Dat als ik ze ruik, dan word ik al onpasselijk. Ik kook ze nog netjes voor mijn zoon, maar ik moet ze echt niet. Nee, dus als je ze ruikt, dan is het al verkeerd? Ja, nou, het gaat nog goed. Ja. Maar, Kom je niet vaak in Filipijnen dan? Nee. Als ik ze sowieso zou eten, dan denk ik dat sluis of bresjes, dan zijn ze net zo lekker. Ja. Toen ik vanuit Brabant hier kwam, moest ik erg wennen aan De taal. de taal. Ik sprak Frans, Duits, Engels. Ik heb zelfs 8 jaar Latijn gehad op school, dus dat ging ook nog. En ik kwam hier en het was net Chinees. Ik kon er werkelijk geen touw aan vastknopen. Mijn schoonvader die sprak echt plat Sint-Piers. En mijn schoonmoeder die kwam van Schouwen, dus dat was de ei. En ik kon het echt niet verstaan. Het eerste woord wat ik geleerd heb is bots. Ik moest bots iets doen. En toen zei ik tegen mijn man, Niek, wat zeg je nou? Ja, dat je meteen dit moet doen. Oh. Maar ik verstond het dus echt niet. We gaan bots door naar de volgende stelling. Besturen zit in mijn genen. Ja, dat zit denk ik in mijn genen. Ik bestuur veel en graag en daar kan ik mensen mee helpen en dat doe ik graag. Daar kom ik waarschijnlijk nog wel later op terug. Dat denk ik wel. Politiek actief zijn was geen bewuste keus. Nee, dat klopt. Dat was het ook niet. Ben je erin gerold? Ik ben erin gerold. In eerste instantie werd mijn man gevraagd en die zei, ik doe haar genoeg, want die zat in het VVV en in de dorpsraad en weet ik veel. Dus die zei, zij kan veel beter praten, neem Carien maar. Toen stond afvragen van DNT aan de deur in 1970. Een zetel gehaald met de verkiezingen en die kwam vragen of wij als recreatiebedrijf DNT wilden steunen. En ja, want DNT staat voor dorpsraad en toerisme. Ja. En toen was het natuurlijk samenvoeging van 10 kleine kernen met het grote Oostburg. Dat was natuurlijk een enorm gevecht. En zo ben ik in DNT gekomen en er nooit meer uitgegaan. Dus. Ik ben trots op. Goh, ik ben op een heleboel dingen trots, mijn kids. Maar ik ben ook trots op de streek, zoals de streek nu is en zoals we meegegaan zijn, zeg maar, in de vaart der volkeren. Nu gaat die vaart in mijn ogen een beetje te hard als je naar sommige ontwikkelingen kijkt aan de kust. Maar ik ben wel trots dat wij het landje apart zijn en dat we ons handhaven, zeg maar, op landelijk niveau qua toerisme. We hebben prachtige campings, we hebben prachtige recreatiebedrijven liggen, de strandhuisjes. Als je de kust ziet, ja, prachtig. De volgende. Jammer dat me dat niet gelukt is. Goh, in je leven lukt nooit alles en dat is maar goed ook. Nee, maar is het iets wat er bijvoorbeeld uitspringen zegt van... Daar heb ik niet over nagedacht, daar overval je. Nee, dat is ook de bedoeling eigenlijk van dit soort vragen. Dat snap ik. Wat ik heel erg jammer vind, en dat is dan iets van uit de raad.
dat wij geen containers hebben gekregen voor papier en eventueel voor rest. Dus nu hebben we maar 2 fracties. En je zou eigenlijk kleinere containers moeten hebben voor 4 restfracties die dan opgehaald worden. Dat wilden we destijds invoeren en ook ondergrondse containers wat meer en dat is niet gelukt. En dat is politiek gezien een van de dingen waarvan ik denk van dat vind ik heel jammer. Maar voor de rest, nee, ik heb nooit ergens spijt van. Dus. Nee. Ja, de volgende die er een beetje aan gekoppeld is. Ik blijf het proberen of ik heb het opgegeven. Ik geef nooit iets op, ik blijf altijd alles proberen. Ja, ook dit nog? Tot het gaatje. Ja. Ook dit nog. Nee, dit is politiek. Daar ben ik zit niet meer in de actieve politiek, dus dat doe ik niet. Opera of operette? Operette. Operette. Ja. Ja, ik hou ook wel van opera, maar niet alles. Niet alles. Wat springt eruit bij de operette? Bepaalde componisten? Bepaalde... Nee, zo goed ben ik daar niet in. Ik hoor muziek en dan vind ik het prachtig of ik vind het helemaal niet mooi. Maar ik onthoud niks. Ik onthoud geen... Nee. Niet echt stukken? Nee. Favoriete tv-programma? Goh, ik ben niet zo'n fanatieke kijker. Ik zou het zo niet kunnen zeggen. Volg je wel bijvoorbeeld actualiteitenrubrieken? Actualiteiten, nieuws, van 7 tot 8, hoe heet die? De Wereld Draait Door. Kijk ik naar De Wereld Draait Door, kijk naar Jinek. Het nieuws om 10 uur. Ja, dat kijk ik, dat volg ik allemaal wel. Nou, dan is de volgende vraag, dan mag je een keuze maken. Jinek of Pauw? Ja, Jinek. Jinek? Ja, waarom die is Jinek? omdat ze veel scherper is. Korter, scherper, af en toe ook niet, maar ja, Jinek heeft mijn voorkeur. Ja. De Wereld Draait Door of De Wereld is Doorgedraaid? De wereld is ook doorgedraaid. Daar ben ik van overtuigd. Het gaat mijns inziens op sommige punten echt wel de verkeerde kant op. En daar maak ik me best wel zorgen over. Maar dat heeft ook misschien met de leeftijd te maken. Als je wat ouder wordt, dan maak je je meer zorgen. Maar ja. Zorgen in de zin dat je zegt van nou, daar zie ik ook op een gegeven moment gewoon geen uitweg of de oplossingen niet direct voor? Nee, daar ben ik ook niet voor om oplossingen te zoeken. Maar als ik de toestand zie in Amerika, je ziet wat er in Rusland gebeurt. Je ziet die oorlogen op de wereld, je ziet de vervuiling van de wereld. Kijk alleen maar naar die containers die nu voor de Nederlandse kust in het water zijn gevallen en waar ze niet weten waar wel of geen gifstoffen in zitten en wat er niet allemaal in zee drijft daar. Ja, dan denk ik, jongens, we zijn wel heel langzaam ons aardbolletje aan het vergiftigen. Ik denk dat dat alles te maken heeft met het hoofdonderwerp van vanavond, want daar komen we straks op terug. Ik heb er nog 2 grootste inspiratiebron als het gaat om liefdadigheid. Wie of wat is je grootste inspiratiebron als het gaat om liefdadigheid? Ik ben altijd een hele erge UNICEF-aanhanger geweest en de Verenigde Naties, als ik zie wat die allemaal doen voor vluchtelingen en dat soort dingen, dan moet ik zeggen, dan denk ik dat dat mijn grootste inspiratiebron is geweest vanuit mijn jeugd tot nu toe. Ja. De laatste. Wie goed doet, heeft niets te klagen. Je hebt altijd wat te klagen. Kom, daar zijn we mensen voor. Er is altijd wel wat om over te zeuren of te doen. Ik wou eerst een ander woord gebruiken, maar dat zou ik maar niet doen. Was dat een dialectwoord? Nee, dat was Nederlands. Waar je op de wc doet. Ja. Maar ik denk dat wie goed doet, moet niet verwachten dat hij veel applaus krijgt. Want dat krijg je niet. Maar je moet het doen omdat je er zelf een goed gevoel van overhoudt. En dat is het belangrijkste. Ja. Het antwoord is niet bevredigend. Vind je het antwoord niet bevredigend? Nee, maar gewoon omdat daar ben ik heel eerlijk in. Ik had er iets anders mee bedoeld. Dat is gewoon een slechte vraag van mij. Wie goed doet, goed ontmoet of zo? Nou, wie goed doet, heeft niets te klagen. Maar daar kom ik later nog even op terug, denk ik. Dat is goed, dat mag. Want ik bedoelde er eigenlijk mee, nou, wie goed doet dus iets voor een ander kan doen. En dan bedoel ik dus bijvoorbeeld financieel en zo liefdadigheidsinstellingen. Nou, die heeft het goed, die heeft zelf niks te klagen. Dat hoeft niet. Dat hoeft niet. Je kunt goed doen voor een ander zonder dat er geld mee gemoeid is.
Je kunt gaan wandelen met de mensen in de stellen. Je kunt gaan helpen mensen eten geven. Je kunt een maatje zijn voor iemand die gehandicapt is. Je kunt in de wereldwinkel komen werken als vrijwilliger. Dat kost niks. En dat kost ook geen geld. En dan doe je wel goed voor een ander. Ja. Dus... Dat wil zeggen, goed doen voor een ander heeft in principe niks met geld te maken. Nee, goed. Nee, helemaal niet. Toch even, Karin, want ik zei al, maar ja, moeten we je nog inleiden? En toen zei je al van, nou, ik denk dat heel veel mensen me kennen. Maar we gaan toch even, de camping is al gevallen, die je jaren hebt gedaan. Ja. Nou, toch even die periode daarna, je bent erin gerold, dan ga je toch die politiek in. Ben je nog politiek actief? Ik zit nog wel in het bestuur. In het bestuur? Ja. Maar voor de rest echt actief naar raadsvergaderingen gaan of commissies of wat, dat doe ik niet. Nee. Als mensen bij me komen met vragen, dan help ik. Vanuit je ervaring? Ik geef ongevraagd advies natuurlijk aan mensen die vragen. Dat ook. En ik volg het op de voet, want het blijft me intrigeren. De politiek. De politiek. Is de politiek veel veranderd? En dan laten we het even gewoon binnen onze eigen gemeente pakken. Is de politiek? Nou, ik denk dat de politiek al veranderd is vanaf het moment dat ze het veranderd hebben dat BMW op afstand zijn gezet van de raad. Dat dualisme? Dat dualisme. Ik wou dat woord niet gebruiken, omdat vroeger was het zo dat de raad opdracht gaf aan het college van dat moet je doen en zus moet je doen en zo moet je doen. Nu mag de raad de kaders aangeven, dat wil zeggen ze mogen het randje van het schilderij kleuren. En voor de rest alles, hoe het schilderij er ook uit gaat zien, dat bepaalt BMW. En dus heeft de raad alleen nog maar een controlefunctie en dat vind ik gewoon slecht. Daardoor is de raad veel verder weggezet. Ja, is daarmee de taak van de huidige raadsleden moeilijker geworden? Die is veel moeilijker geworden, want controleren is iets of iemand die niet alles openbaar maakt of die wat achter zijn kiezen houdt of... waarvan je denkt dat het niet allemaal goed is, daar kom je bijna niet achter. En een begroting lezen van een gemeente is iets verschrikkelijks. Dat is zo'n dik boek, dat kun je niet. Daar moet je ook vertrouwen op de mensen. En ja, ik vind het heel moeilijk. Heeft dat er ook mee te maken dat je toch heel veel hoort dat vertrouwen van de burger in de politiek eigenlijk weg is? Ja. Maar dan ligt dat eigenlijk aan het systeem, of mede aan het systeem. Want als raadsleden al geen inzicht hebben... En de raadsleden moeten zo verschrikkelijk veel lezen en doen, dat is ongelooflijk. Het is niet die ene raadsvergadering. Het zijn alle commissievergaderingen, het zijn alle stukken. Het zijn bedrijven bezoeken, het zijn instellingen nagaan, vragen stellen. Die hebben zo verschrikkelijk veel werk, dat er maar heel weinig mensen meer zijn die dat willen doen. En je moet er toch ook wat voor in je mars hebben, wil je dat kunnen doen. En ja, dat valt heel erg tegen. Ja. En dat is zo jammer. Want in feite kan een gemeente heel veel doen voor zijn burger. Maar ja, als de afstand zo groot is, mensen hebben vragen, je mag niet meer naar de ambtenaar, je moet een vraag stellen via de receptioniste, die moet dan weer uitzoeken wie dat doet. Die afstand is te groot. Vroeger belden ze naar de wethouder en zeiden ze, Karin, hoe zit dat? Waarom kan dat niet opgelost worden? En dan ging je erachteraan. En dat is niet meer. En dat is heel erg zonde. Dus daarom wordt die afstand steeds groter. Laten we hopen dat ze ook naar deze uitzending kijken. Ja, maar dat helpt niet, want het systeem is niet zo. En als systemen, jongen, tegenwoordig moet alles via bepaalde wegen. Je mag niet meer rechtdoor, je moet zo en dan kom je er pas. Wij gingen gewoon rechtdoor en we stelden iets en dan werd het uitgezocht. Dat is allemaal niet meer. Goed, we gaan nog even verder, want voordat we op het punt komen van... Vroeger was de politiek. Ja, nee, vroeger was altijd... Alles beter. Nou, dat is ook beter. Niet waar. Maar je bent raadslid geweest, fractievoorzitter, toen wethouder. Ja. Mij lijkt, wanneer je van dat ene, zeker in die periode, van raadslid en dan in één keer de wethouder, daar dan toch voor dilemma's komt te staan. Dat je zegt van kijk, hier had ik als raadslid, bij wijze van spreken, gelijk mijn tanden ingezet of wat dan ook. Maar dan zit je in een coalitie en dat je dan als wethouder
Ben je beperkt in je uitspraken dan? Ja, Kom je voor dilemma's te staan? Ja, je moet je mond houden. Je komt voor enorme dilemma's staan, maar dat niet alleen. Ik heb de opdracht gekregen destijds van de Raad bijvoorbeeld om windmolens neer te zetten, die grote windmolens in Hoofdplaat. Terwijl ik daar in feite zelf tegen was. En dan moet je dat toch voorkomen? En dan moet je moet het doen. Je moet het uitvoeren. De meerderheid van de Raad sprak uit, er moeten windmolens komen. We geven die 5 mensen toestemming, tenminste die mensen toestemming om daar 5 molens neer te zetten. En dan moet je dat mogelijk maken. Ook al ben je er tegen, daar moet je dan maar even overheen stappen. We gaan naar een heel ander onderwerp waar je zou zeggen van ja, nou als je wethouder bent geweest en nou die carrière, ga je lekker op je lauweren rusten, maar dat is bij jou niet het geval. Hè? Je bent niet, nee. Besturen zit in je genen. Dan toch het onderwerp wat ik zeker vanavond belicht wil hebben via jou, dat is het werk rond de Wereldwinkel. Ja. Wanneer doe je dat? Ik ben voorzitter geweest van de Wereldwinkel toen ik ineens geen wethouder meer was, na de herindeling 2003. Toen hebben ze me gevraagd als voorzitter, dus toen ben ik een jaar of 3 voorzitter geweest, 3, 4. Toen viel het kabinet hier in Oostburg weer eens door een of ander leukigheidje. En toen werd ik weer wethouder, dus toen ben ik voorzitter afgeworden. En in 2010, toen ik met pensioen ging, om het zo maar te zeggen, toen ben ik meteen vrijwilliger geworden in de Wereldwinkel. En ik heb een paar jaar als vrijwilliger gewerkt en toen stapte de huidige voorzitter, die verhuisde, Wim van der Houwen. En toen hebben ze gevraagd of ik voorzitter wilde worden. En daar heb ik op me genomen. Ja. En ik doe het met zeer veel liefde. Ja. Ja. Ik wil even naar het volgende rond dat, we noemen dan liefdadigheidswerk, wat er gedaan wordt. In ieder geval geen commerciële instelling. Echt iets, we proberen het wel commercieel te runnen natuurlijk. Ja, want je moet wel zorgen dat er geld overblijft. Het is een winkel. Ja. En je moet je huur betalen, en je gas, water en licht. En je moet toch ook de winkel bij tijd en wijle opknappen. En ook wij hebben schoonmaakmiddelen nodig. Dus dat soort dingen. Het moet natuurlijk wel geld opbrengen. Ja. Maar even naar het liefdadig zijn op zich. Ja. Ik heb een citaatje gevonden van Herman Heijermans. Oh god, ja. Op hoop van zegen, ja. Die schreef ook schetsen onder de schuilnaam Samuel Falkland. Maar dan mogen de kijkers gelijk vergeten. Maar dat deed van 1894. Ik dacht, nou, die ga ik erin eens voorleggen. Hij schrijft daarin: en wie van zichzelf zegt of demonstratief te kennen geeft dat hij daden van liefde verricht, matigt zich pretenties en verdiensten aan die hem alleen al vanwege die aanmatiging ontzegd moeten worden. De gevoeligheid waarmee dit wordt geregistreerd, moet het woord verdacht en verwerpelijk hebben gemaakt. Wie geeft en niet afziet van dankbaarheid, geeft niet werkelijk, maar neemt. Ik denk dat hij bedoelt van wanneer hij dus te veel opgeeft van kijk eens hoe goed ik ben, wat voor liefdadig werk ik doe en allemaal, dus schreeuwt om complimentjes, dan zegt hij... Ik denk ook dat in die tijd er erg veel eten aan de armen werd gegeven en zo en uitgedeeld. Dat doen wij natuurlijk niet meer op die manier. Nee. Dat gaat in de Wereldwinkel werkelijk alles. In de Wereldwinkel is het zo dat de spulletjes die je daar koopt, die zijn in principe, worden die besteld bij werkgemeenschappen. Meestal van vrouwen, want mannen werken in dat soort landen niet zo heel erg hard. Maar het zijn meestal gemeenschappen van vrouwen. En die vrouwen die krijgen daar een opdracht voor. En die opdracht moet minstens een jaar lang moet dat werk gedaan kunnen worden. En ze moeten zoveel betaald krijgen dat ze hun huishuur kunnen betalen. Dat de kinderen naar school kunnen, dus ook met schooluniformpjes. En dat ze iedere dag een warme maaltijd op tafel kunnen zetten. En dat is het essentiële verschil tussen spullen die je in de Wereldwinkel koopt, waar ook door de landelijke organisatie gecontroleerd wordt of dat inderdaad gebeurt. Hè, of het inderdaad zo is dat dat ook gebeurt met de kinderen en het eten geven en zo. Want dat is natuurlijk essentieel in dat soort landen. Met spullen die je in een andere winkel koopt. En daarom is bij ons soms, zijn ze ietsje duurder. We proberen als Wereldwinkel Oostburg
een beetje een cadeauwinkel te zijn. Dus ook hele leuke kleine dingetjes van 5 tot 7,5 euro. Maar dat is het essentiële eigenlijk bij ons. Dat je zegt van alles wat bij ons is, wordt gecontroleerd. Komt van die organisaties waardoor het daadwerkelijk goed is om dat spul te kopen. Dat geld komt ook weer terug bij die mensen. Ja. Even over die projecten en het geld. Ik zag een promofilmpje van Kikker TV, dat is wel van een aantal jaren terug. En het verbaasde mij een beetje, degene die het woord deed, was overigens een heel mooi filmpje. Ik kan iedereen aanraden om dat op YouTube nog eens een keer ook weer te bekijken. Maar die uitleg gaf, die begon met: bij ons blijft niets aan de strijkstok hangen. En daar schrok ik een beetje van. Toen had ik het idee van, ja maar, hangt er dan ook bijvoorbeeld rond die dingen nog een beetje stoffig image van dat er iets aan de strijkstok blijft? Loop je jullie wel eens tegen die reacties aan? Nee, wij in ieder geval niet. Ik denk wel dat er... kijk, je hebt 2 landelijke organisaties tegenwoordig van Wereldwinkels. De ene landelijke organisatie zaten we bij en we zijn bij de andere club gegaan. Omdat bij de grote landelijke organisatie, waar vroeger bijna alle Wereldwinkels bij aangesloten waren, daar is gewoon veel te veel geld uitgegeven. En de cadeaubonnen zijn ook failliet verklaard. Daarom konden we op een gegeven moment die oude cadeaubonnen niet meer aannemen. Die hebben gewoon veel te veel geld uitgegeven. Dus daar bleef wel behoorlijk wat aan de strijkstok. Niet zozeer aan de strijkstok hangen, maar er is gewoon te veel personeel geweest wat heel veel geld heeft gekost. En daar moet je natuurlijk op letten. Ja. De organisatie waar we nu bij zijn, er is 1 mens in vaste dienst en die coördineert alles. En voor de rest blijft alles bij de Wereldwinkels. Ja. En wij kunnen zelf bepalen wat we met onze winst doen. Ja. We hebben bijvoorbeeld met Oiko-krediet, daar kent iedereen van Koningin Maxima, daar hebben wij behoorlijk wat geld in zitten. En dat geld blijft daarin zitten. Ja. Dus daar kunnen vrouwen kleine bedragen lenen en dat soort dingen. Het feit dat jullie zeggen, we zijn dus uit die grote organisatie gestapt, we zijn kleinschaliger. Een kleine schaal erop. Ja. Dat zie je toch wel vaker bij ook andere dingen. Dat iets heel groots wordt en dan is het te groot geworden en wordt het weer klein. Ik noem dat wel eens een keer de macht van het kleine. Ja. Hetzelfde met de herindelingen van de gemeentes, om daar even een zijsprongetje te maken, die worden ook veel te groot. Maar het is de macht van het geheel die ervoor zorgt dat er in die derde wereldlanden dingen zijn die lukken. We hebben Sjaal met verhaal in Middelburg, dat is ook zo'n mooi verhaal. Dat is een bedrijf in Middelburg, die mevrouw, die is in haar eentje, ging ze op vakantie. Nou kom ik toch niet op het land waar ze was, dat doet er niet toe. Ze is daar en ze neemt sjaals mee voor wat kennissen. Ze komt terug en die zegt, oh, de leuke sjaals, joh, die wil ik ook wel een. Ze gaat een half jaar later terug en ze komt met 3 koffers vol met sjaals. Ja. Die verkoopt ze weer. Nu zit ze daar en heeft ze daar een hele commune die voor haar sjaals maakt, die doeken maakt. Ze heeft een schooltje opgericht, ze heeft een ziekenhuis opgericht. Kijk, en dat zijn van die dingen wat voor ons heel belangrijk is. Dan zeggen we, oké, dan gaan we daarop kopen. Ja. En zulke communes heb je ook in Afrika. Ja. Wat heel belangrijk is, dat daar geld naartoe gaat voor scholing. Ik heb zelf vanuit ervaringen zelf werken in de vrijwilligersraad van UNICEF. Altijd het idee gehad van wanneer die mensen het bijna visueel maakt, klein houdt, visueel maakt, dat ze echt het in beeld hebben. En daar gaat het geld naartoe, dat is waar het terugziet, dat je daarmee ook je draagvlak vergroot. Ja. En jullie hebben ook projecten die mensen... Ja. Wanneer, nou, ik moet wel eerlijk zeggen, ik ben een van die vele mensen, als ze aan mij de stelling zeggen, omgekeerd van, wat vind je van een goed doel, wat vind je van de Wereldwinkel, beken ik eerlijk, ben ik een van die mensen die zegt, ja, dat vind ik geweldig. Ik weet wat de Wereldwinkel hier in Oostburg staat. Ik ben er heel langs lopen. Ik ben er 1 keer inderdaad vanuit de functie van UNICEF ben ik geweest. En een tweede keer ben ik geweest. Want er was mijn zuster niet thuis en die werkte en dan moest ik een pakje afgeven. Yeah. Dat vond ik wel makkelijk. Yeah. Maar ja, je hebt toch vaak dat mensen... Iedereen vindt het goed. Maar die stap... Binnenkomen is wat anders. Ja. En als ik kijk naar jullie assortimenten, maar als ik zeg van ik hou van een glaasje lekkere wijn. Die hebben we. Die heb je.
Hè, dus, rode, witte, rosé, in alle smaken. Ja, en ja, ik moet gewoon eens met mezelf gaan praten. En ik hoop het dat ook, met hè? mij een heleboel kijkers zeggen van, ja, misschien heeft Piet daar hier dan toch ook wel een punt voor ons gemaakt. Ik moet zeggen, we hebben heel veel vaste klantjes. Toch wel? We hebben echt heel veel En dat zijn de klantjes. mensen... Voor de koffie en voor de food, lekkere snoepjes. Maar ook mensen die een klein cadeautje komen zoeken en dat soort dingen. Dus dat is echt heel erg fijn. En sieraden ook. De sieraden hebben we ook in alle soorten en Zitten maten. jullie We dan hebben beeldjes. Zitten jullie dan een beetje ongelukkig precies naast Vliers? Nee hoor. Nee, geen last van, dat is juwelier, wij hè? zijn een beetje goedkoper als Vliers. Als Vliers, ja. Even voor de mensen thuis, voor degene die nog niet weet waar die wereldwinkel nu is. Waar staat die precies in Oosburg? Die staat op het Raadhuisplein. Wij zitten tussen Jota en Vliers in. Ja. En met Jota doen we heel veel dingen samen. Binnenkort hebben we de Dag van de Aarde. Dus waarschijnlijk over een maand of 2. Dus dan zetten we meestal standjes buiten waar we van alles laten zien en doen. En ja, dat is gewoon ook voor ons heel erg belangrijk, ook voor Jota, omdat je elkaar op die manier versterkt. Ja, Jota, dat is een organisatie? Dat is een christelijke, dat is gesticht door de gezamenlijke kerken van Oosburg. Niet alleen van Oosburg, hoor, van West-Vlaanderen. En ze schenken daar een heerlijk kopje koffie met iets lekkers erbij. Maar ze geven huiswerkbegeleiding. Er is kinderopvang bij Tijd en Wijle. Dus als bijvoorbeeld de scholen staken, dan is er bij Jota wat te doen voor die kinderen. Ze hebben bereikclub, ze geven taalles voor anderstaligen. Bij Jota gebeurt een heleboel. Ook daar werken alleen maar vrijwilligers. Wij zitten samen met een hele grote pool vrijwilligers. En ja, dat is het grote probleem. Wij kunnen heel moeilijk aan vrijwilligers komen. Mensen zijn niet meer gewend om buiten hun drukke leven van sport, kinderen, weet ik wat allemaal, uitgaan ook nog en op zijn tijd een televisie kijken en vooral die telefoon, om nog andere dingen te doen. En dat nekt ons. En je zegt nekt ons, staat het water aan de lippen voor wat betreft vrijwilligers? Het water staat behoorlijk hoog, moet ik zeggen. Jouw zus is een van de vrijwilligers die ook erg veel uren maakt. En we hebben er een paar meer die meer doen dan normaal. Normaal gesproken doet een vrijwilliger 1 dagdeel in de week of 1 dagdeel in de 14 dagen. En het is nu zo dat we soms wel 2, 3 dagdelen in de week moeten doen. We willen graag de winkel open houden, want dat is natuurlijk van essentieel belang. Want als je sluit, ja, dicht is dicht, dan komen ze ook niet meer terug. En de jongere generatie? Ja, nou ja, dat is het probleem. Die hebben het allemaal veel te druk. En ik kan dat wel begrijpen. Toen ik jong was, had ik er ook allemaal geen tijd voor. Nee. Dus ja, we hopen toch wat we heel vaak zien is dat er mensen die pas in ons landje zijn komen wonen, dat die vrijwilliger worden. Gewoon om kennis op te doen, om hun wereld te vergroten en dat is op zich ook fijn. Die zijn van harte welkom. Ja. Even terug, want je haalde zelfs de politiek nog even aan. Als je bijvoorbeeld gevraagd zou worden. Ja. Je hebt wel eens een keer, dat zie je op regeringsniveau, dan gaat er ergens iets mis of wat dan ook. Ja, maar dit moeten we eens even aan een onafhankelijke commissie geven. Jij met je ervaring zo, vanuit de politiek, stel dat er hier in Sluis iets zou zijn en zeggen, daar moet een commissie naar kijken. Die moet wel iets van politiek afweten. En ze zouden je vragen om voorzitter te worden bijvoorbeeld van zo'n commissie om iets te bekijken, te onderzoeken of met suggesties te komen. Als ze je daarvoor zouden vragen, zeg je dan zou je nou zeggen, nou? Als het me interesseert, als het een onderwerp is waarvan ik zeg van daar ga ik voor, dan zou ik het doen. Maar als het iets is dat ik denk van nou dit vind ik echt je reinste flauwekul, dan doe ik het dus niet. Dan doe je het dus niet? Nee, absoluut niet. Ik wil niet besturen om te besturen. Als ik ergens iets, ik hoef niet eens per se voorzitter te zijn, maar als ik me ergens voor zet, dan ga ik ook voor 100%. En als me iets niet interesseert, dan doe ik er echt niks aan. Ja, als ik zo een paar van je uitspraken, die zijn duidelijk, hè? Recht voor zijn raap. Ja. Nee, maar ik hou daar wel van. Maar dan heb ik toch het idee, want je bent bijvoorbeeld ook nog bestuurslid van de ZOMA. Daar ben ik voorzitter van. Ja, en dat is ook met gebrek. Ja, dan komen we weer op hetzelfde. Ik ben weer teruggekomen. Ja, ik zoek trouwens nog een goede dirigente voor de ZOMA. Want helaas, Annie van der Staal die heeft geen tijd. Die kan geen tijd extra vrijmaken.
Dus we zoeken weer een nieuwe dirigenten. En leden. En, Als het dan toch moet, dan maar ineens leden. goed. Nee, maar goed, ik weet dat je bijzonder actief bent. Gewoon, Ik doe nog wel wat meer hoor. Maar dat geeft, dat is allemaal niet belangrijk. Nee, maar ik heb bij jou zo het gevoel dat zoals ik niet zijn, dan zou er... Ja, er zijn meer mensen die een heleboel dingen doen voor de maatschappij. En men weet dat niet, dat hoeft ook niet. Nee. Maar die zijn wel belangrijk voor de maatschappij. Ja, maar dat weet ik. En maar wat ik eigenlijk wil zeggen van... vaak nodigen we mensen uit, en dat heeft ook wel eens als thema, we zoeken naar bewoners met een passie, maar met zoveel passie als jij natuurlijk over dingen praat. Maar ik heb bij jou zo dat warme gevoel van, ja, jij doet het niet om het op je sociale cv te kunnen zetten. Het komt echt van binnenuit. Ja, dat cv is niet belangrijk meer hoor, als je 72 bent. Nee. Absoluut niet. Dat was vroeger wel, misschien wel. Ja. Maar nu niet meer. Nee, niet meer. Goed. Ook hier telt de tijd bij Scheldemondig. Maar ik heb het beloofd. Het laatste woord is voor mijn gast. Alleen, is er nog iets van de stelling waar je zegt, daar wil ik nog even op terugkomen? Nee, ik geloof het niet. Niet meer? Nee hoor. Nee. Dat zat niet zo... Waren geen moeilijke vragen, hè? Nee. Alleen af en toe een vraag van mij die zo gesteld was dat niemand hem heeft begrepen. Maar we gaan niet knippen of plakken. Dat gaan we niet doen. Ja, die mosselen, er valt ook niks meer aan te doen. Dat is nu eenmaal heeft met smaak te maken. Maar ik eet graag vis. Ik eet heel graag vis, dus ik ben een goede viseter. 2 keer in de week lekker. Nee, maar dan zijn dus wat dat betreft ben ik een goede klant in mijn restjes hoor. Dus goed zo. Geen probleem. Ja. Goed, Karin, ik wil je toch het laatste woord geven. Je mag zelf het onderwerp kiezen, maar ik kan me bijna raden van... Ja, dat wordt de wereldwinkel natuurlijk. Dat wordt de wereldwinkel. Ja, brandlos. Die ligt me heel na aan het hart. En wij hopen gewoon dat de wereldwinkel kan blijven bestaan. Maar we zijn dringend op zoek, echt dringend op zoek naar vrijwilligers die een paar uurtjes in de week of 1 keer in de 2 weken een paar uurtjes die winkel willen draaien. En het is niet eens een hele dag, het is van 10 tot half 2 of van half 2 tot 5. En we helpen met raad en daad, maar mensen, als jullie tijd hebben, alsjeblieft, kom ons helpen. En laten we zorgen dat de wereldwinkel in Oostburg blijft. Hij is al weg uit Terneuzen, hij is weg uit Hulst, hij is weg uit Oost-Soeburg. Overal in de landen worden wereldwinkels gesloten door gebrek aan vrijwilligers. We moeten laten zien dat het hier kan. En we draaien een hartstikke mooie omzet. Dus meld je aan, kom de winkel binnen en kijk wie er staat. Het doet er niet toe. Alle vrijwilligers hebben een hart voor de zaak, dus kom ons versterken. Weet echt dat mijn laatste woorden is. Hartelijk bedankt voor het gesprek, Karin. Nee hoor. En die knuffel die krijg je na afloop. Ja, die doen we niet voor de camera. Goed, dit was weer een aflevering van Scheldemondig. Vandaag de gast Karin Bolijn. Wie en wat ze is en wat ze gedaan heeft. Als u gekeken hebt, dan bent u daar volledig achter. En ik besluit net als de vorige keer. Was je het er mee eens, zou ik zeggen, doe er je voordeel mee. Was je het ergens niet mee eens, doe ook dan je voordeel mee. Bedankt voor het kijken en tot een volgende aflevering.